Joet wordt er op het Jereveen weer gewoon traind. Justerjong weer het feestelijker op het sportgala. Epke Zonderland. Het wie een grote verrassing voor Epke dat er de titel kreeg. Ja, sowieso. Ja, het was eigenlijk wel een verrassing dat ik nomineerd wie dit hier voor de sportman. En de oren genomineerden waren Bob de Jong, 12-voudige wereldkampioen, en Bas Verwijlen, die wie twaalf op het wereldkampioenschap en op het EK. Dus qua prestaties hier is eigenlijk beter dan mij dit hier. Dank u wel. Hij helde dit hier de Europese titel op rek bij de kampioenschap in Berlijn en zilver op de Bregen. Daarmee is hij de eerste Nederlandse turner die meerdere medailles helle op een EK. In 2009 werd hij ook als sportman van het jaar. Hij is er net minder blij om. Zijn titel budget toch wel wat voor hem. Ja, natuurlijk. Ja. Als de sportman van het jaar bent van Nederland, natuurlijk. Het is altijd, en zelfs als het bewijs van 10 keer zou winnen, elke keer is het wel bijzonder. Dat is van dat hier de sportman wist. En nu is het misschien nog wel bijzonder dat ze het dan 2 keer verder krijgt als de sportman van het jaar is. Dus nee, het is zeker net minder het gevoel. Maar your business as usual. Ja, ik ben nu in een druk schema. Normaal is het in deze periode van het jaar wat rustiger. Maar ik ben nog kwalificeren voor de Olympische Spelen. En dat gebeurt op 10 januari. Dus ik heb aankomende weekend een wedstrijd in Portugal. Dus juist heb ik de trainings die iets beetje aanpast om daar op die te komen. Maar Joet is gewoon weer een normale dag. Maar het viel wel een beetje hoor. Ja, dat sowieso. Ik zit wel een beetje in de roes, dus dat is altijd positief.